mis. Awe nostra va explica e verbo ng irregular. Hoe gaat het de mis? Vandaag gaan we de onregelmatige werkwoorden uitleggen. Het frappante van deze werkwoorden is het volgende. Net zoals in de tegenwoordige tijd, grote zwarte letters op een gele achtergrond, tegenwoordige tijd uit hebben gedrukt, hebben wij hier ook willen ke voor de tegenwoordige tijd en kunnen voor de tegenwoordige tijd. Waarom deze twee kaarten naast elkaar? Want ze zijn broer en zus van elkaar. En op deze kaarten kunnen we duidelijk zien waarom de werkwoorden zijn weggelaten. Willen en kunnen, dus de onregelmatige werkwoorden, zijn aangepast om te praten. Hoe? Door middel van dezelfde structuur voor de regelmatige werkwoorden erin te gebruiken. Ta, ke, komt van het woordje tabata. En, even terugzetten. Het woordje tapor komt aan het leen van het woordje tabatapor. Ik was het aan het willen, ik was het aan het kunnen. Dus nou, zien we dat voor de regelmatige werkwoorden, alle woorden, 19.994, indien we er 20.000 hadden, en ik geloof het niet, tabata en ma, ba, illa gebruiken. Hier hebben we het aangepast met een tabatake voor zelfstandige naamwoorden, aangeduid met een kruisje. En wilde kera met werkwoorden. Kleurgericht, deze kaarten kunnen we ze ook zien. Zo, groen van het woordje tabata, dus ta is nou groen, daarom. Take afgekort, mitake koffie, ik wil de koffie, mitake pizza, ik wil de pizza. Maar als we die pizza's en die koffies nou even willen drinken en eten, dan krijgen we ik wil de koffie drinken, mikera. A klank voor de werkwoorden, bebe koffie. Ik kon koffie drinken met kunnen, mipora, bebe koffie. Zie je? Werkwoorden met een A-geluid van het balletjeswoord ma, ba, illa, ja, en een ta-geluid is een woordje die naar balletjes, maar ook met sterretjes gaat en daarom gaan de sterretjeskant op deze kant. De balletjeskant, de balletjeskant. Nou, als we dat gezien hebben, dan zullen we beginnen met de eerste les van willen en een paar voorbeelden. Ik wil, mi, ke. Willen heeft geen probleem. Je gaat de koffiekant op, want je kan koffie willen. Een, hoe noem je dat ook alweer? Tablet, ja, die staan in de mode. Een flatscreen, weet je wel, die zet je allemaal hier. En kera, dan moet je denken over het kopen, geven, krijgen, alle werkwoorden. Ja? Nou. Willen kan ook drinken doen, willen doet koffie. Tegenwoordige tijd brengt geen problemen op. Je moet denken aan de verleden tijd. En het mooie van dit is, jouw zinnen zelf zullen je laten weten of je nou op een ding of iets wat je doet zit. Kijk maar. Ik wilde koffie in de verleden tijd. Wilde koffie, hij zegt het toch tegen jou, het gaat om een ding. Dus dan moet je deze gebruiken. Ik wil de koffie. En dan zegt hij drinken. Zie je, daar staat hij. Nou, dan moet je toch drinken gebruiken. En dat is rood. Dat gaat met de rode kleur gecombineerd. Rood, rood, groen of groen. Kera, A-geluiden. Allemaal voor de werkwoorden. BB, koffie. Als je het niet wilde drinken. Min, kera, BB, koffie. Zie je, werkwoorden hebben voorrang in de zinsopbouw. Ik wil de pizza, mi, take, pizza. Ik wil het vandaag, mi, ke, pizza. Ik wil eten, die hebben we al gehad in de vorige lessen, come, mi, ke. Come, waar de werkwoorden staan, pizza. Dat aanwijzend voorwerp hebben we, is say, en we hebben ook dat die doorloopt in zinnen. Alleen bij ke ga je zien, dan is het pa. Oké? Want ke heeft al een k-klank.
We hebben ook koe voor uit te drukken, hetzelfde als we doorpraten in zinnen. Die zullen we later bekijken. Nou, laatste keer. Ik wil koffie. Jij alleen. Kom op. Goed. Ik wil koffie drinken. Koffie. Goed. Gisteren. Ik wilde koffie. En nou, ik wilde koffie drinken. Koffie. Goed zo. Ik wilde dat jij koffie drinkt. Ni, take, pa. Bo. Bebe koffie. Je hebt helemaal geen tegenwoordige tijd nodig. Niks van de tegenwoordige tijden worden altijd bepaald. En de eerste uitdrukking die wij gaan gebruiken van de wortel. Ja man, dit is een ongelofelijke taal. Ik bewonder mijn taal en daarom geef ik met zoveel plezier les. Ik hoop dat jullie er ook plezier van hebben. Met kunnen. Voor. Neem, keer en voor over en al de kaarten in een schrift even over. Het is niet zoveel en het staat genoeg, lang genoeg op je screen. Neem ze even over, zwart op wit, dan heb je een goede les achter de rug. Weet je precies waar je ook mee bezig bent. En dan heb je mijn origami zelf gemaakt, man. Lekker nog. Oké, ik kan, mi, por. En we moeten dit natuurlijk met al de persoonsvormen die we al kennen, gelukkig op deze hoogte, doen. Bevestigend en ontkennend. Schatten, zo alleen kan je leren praten. Oké, ik kan, mi, por. Ik kan dit, zulke woorden. Ik kan omdat. Ik kan daarom, dat zijn de woorden die we hierachter gaan zullen praten. En pora, de A-klank gaat altijd naar werkwoorden. We hebben er 3. Oké. Ik kon, mita por esaki. Ik kon dit. Jij nou? 3 lettergrepen hier. Esaki. Ik kon dit. Mooi. Ik kon gaan. En dan kan je het meteen afmaken met botica, punda, otra banda, mambo, noem maar op. Ik kon naar mambo gaan. Mambo. Altijd werkwoord eerst. Ik kon naar huis komen. Mi, pora, bin, kas. 2 geluiden voor yesterday, gisteren, en 1 geluid voor vandaag. Mijn taal is echt een klankentaal, dat hebben jullie nou ook al gemerkt. Ik kan gaan naar Punda. Ik kan niet naar Otrabanda gaan. Volledig woordje nou, hè. Min. Otrabanda. Ik kan dit. Ik kon dit. Kon jij dit? Bo. Mooi. Ja toch, je hebt het netjes afgemaakt voor mij, hoop ik. Ik kon dit. Nou kan ik het niet meer. Ik niet. Min, por, mas. Voor meer. Heel simpel, dames en heren. Je kan achter deze woorden meteen doorpraten. Ik kan niet naar Punda gaan. Punda. En gisteren, ik kon niet naar Punda gaan. Juist. Ik kon niet naar huis komen. Kas. Juist. Ik kan naar huis komen. Kas. Juist. Ik kan naar huis gaan. Juist. Ik kon naar huis gaan. I know. Ik kon, zei ik, hè. Ik kon naar huis gaan.
Juist, ik kon naar huis gaan. Mi porabaika. Ik kon geld lenen, geld is plakka. Plakka erachteraf plakken, zie je? Werkwoord en dan de dingen. Ik kon geld lenen. Plakka erachteraan zetten. Goed. Ik kon dit. Zie je? Dit is geen werkwoord, dan verandert de klank. Als je een werkwoord hebt, dan klinkt die pora. Als het een zelfstandig naamwoord, of ik weet niet, die andere dingen geen werkwoorden zijn. Die woorden die geen werkwoorden zijn bijvoorbeeld, omdat daarom, etc. die komen dan hier. Op ik bongshonang. Nou, de reden waarom er geen vervoegingen zijn, kunnen we nu meteen ook op deze kaarten zien. Hebben jullie het al door? Ja, Shonang. Take van Tawata, ke, en kera van a, ma, ba, ila, kera. Dit is de aanpassing van je eigen wortel, die nou twee wilden heeft. Één voor dingen, één voor doen. En daarmee moet je het doen. Praten. Ja, want mijn taal heet toch Papia. Dus kom niet aan de spelling en ga ook geen eenheidsspelling zoeken. Nee, ga een eenheidstaal zoeken. Zodat we iedereen aan het werk kunnen zetten van alle nationaliteiten bij elkaar. Mijn taal breekt de toren van Babel. Help je mee de zaadjes te leggen voor een wereld met vrede door communicatie. Papiamundo, de praatwereld met Papiamento. Mashalangki, te proximo via. Heel hartelijk dank. Tot de volgende keer. Ajo!